Hey, wat leuk dat jullie kijken naar een gloednieuwe weekvlog. We zitten hier met z'n allen de vorige weekvlog te bekijken. Dus hoe gek is dit eigenlijk? En irritant ook. Eentje van mij is al genoeg. Maar Nico en ik gaan weer eens filmen. Doe niet anders hier. We gaan naar de Hemelse... Ga je gewoon door mijn geluid heen feunen? We gaan filmen bij de Hemelse Berg. Dus ik heb er Holy Thoughts over. Welk liedje? Een liedje van jou, hè? Welk liedje? Hoe heet dat liedje? Het hart van mijn gevoel. Het hart van mijn gevoel. En Benjamin die maakt the biggest railway ever. Benjamin, heb jij zin in deze weekvlog? Ja. Nou, dan wens ik jou heel veel kijkplezier. Come alive, go and light your light, let it burn so bright, reach it up. Aangekomen bij de Hemelse Berg, wat een wandelgebied is in de buurt van Arnhem, maar niet in Arnhem. Google. En daar staat een mooi ornament dinges. En daar gaan we filmen. Hi, waar zijn we? Wat een leuk huis. Roomtour. Tijd voor een roomtour. Jazeker. Als je binnenkomt, hier pas op... Veeg je voet. Hier heb ik een stenen bank. Oh, wat mooi. Ikea? Ja. En ik moet zeggen, ik hou van symmetrie, dus daar ook een steen. Nou zeg. Ja. Man naar mijn hart. Ja. Maar wat is dat? Hulde en dank aan Oosterbeek. Nee, van Oosterbeek. Oh, dat is super lang geleden. 1825. Ja. De laatste keer dat ik nieuwe abonnees heb gehad. Hide your face, afraid to step outside. Ja mensen, ik moet weer plassen. Mijn plaats is zo groot als een rozijn. In no shadows, you and me. Ik ben even bezig geweest met het updaten van mijn camera's. Nou was er geen update voor deze vlogcamera, maar wel betere settings. Want we waren vanochtend aan het filmen en Nico en ik hadden het in de auto over settings en autofocus settings. Want sinds ik met een stabilizer film moet ik wel altijd autofocus gebruiken op de GH4, which is awful. Het pakt heel vaak niet het gezicht en heel vaak de achtergrond en het springt naar voren en naar achteren. En het is gewoon niet heel accuraat. Nou zei hij dat er filmpjes waren dat je de settings, er zitten zoveel settings in die camera, kon verbeteren. En ik ben ook gaan kijken naar de update versies, de firmware. Nou, deze stond op 1.1 en ondertussen waren we al bij 2.7. Dus ik heb hem helemaal geüpdate. Zelfs een firmware voor de lens apart ook geüpdate. Zodat er een betere autofocus in zit, als het goed is. En meer stabilisatie in de lens, dat ook nog. En een beetje gekeken of ik hem nog rawer kan zetten. In de zin van dat ik nog meer kleurinformatie kan opslaan. Dat ik nog betere color gradings kan maken. Ook in heel veel settings in de autofocus veranderd. Dus dat gaan we pas zien bij de volgende clipopname. En ook meteen voor deze camera gekeken. Volgens mij doet hij nou wel zelf belichten. Ja, dat doet hij wel. Ik heb hem iets wijder gezet. Ik had deze camera gekocht omdat hij een lens had van 24 mm. Dat is hoe wijd een lens is. Maar er stond steeds 30 in beeld. En hij werd pas 25 als ik de stabilizer uitzette in de camera. Maar als ik de stabilizer uit zou zetten, dan zou het heel erg trillen de hele tijd. Zeker als ik hem in mijn hand hield. En dat zou niet zo goed zijn. Nu heb ik een ander iets uitgezet, waardoor hij wel stabilized en 27 mm is in plaats van 30 mm. Zie je wel, dit is een bewijs dat je ook vindt dat ze eigenlijk Met die stinkt. vis aan de En dat je er iets aan moet gaan doen. Nee. Is er geen hondenkauwgom? Ja, maar kijk, Dottie, die heeft net vis op, zalm. Daar ga je dus al de fout in. Dottie loves zalm. Heb je er al eens een keer een klein beetje tandpasta gegeven? Gewoon kijken hoe ze reageert. Je hebt ook hondentandpasta. Nou, gebruik dat dan. Smaakt met beenham. Nou, het beenham is beter dan zalm. Iedereen vindt hem een schatje. Ik maak jullie eten klaar. Ik doe alles voor We jullie. zorgen niet slecht voor jou. We laten je inzien dat je het ook zelf aan kan. Jij ziet het verkeerd. Het zou gewoon je lukken als je hem thuis komt, maar hard dag werkt. Dat het eten ook een keer van mij klaar staat. Mijn man loopt nou weg. Ja, maar weet je wat het probleem is? Jij wilt dat. En dat is het probleem. Als je dat niet wil en je fixt je eigen vreten, dan is het opgelost. Dan heb je ook die negatieve emotie niet dat het niet gebeurt. Ik ben maar 3 dagen hier of zo, hè. Nu zeg je dat, want dan vind je het niet zo erg. Oh, ik vind het prima om mijn eigen eten. Als jij nu zegt van Ivo, de komende dag moet je zelf fixen, doe ik het zelf. Het hoeft niet. Nou zie je, je maakt het jezelf moeilijk. Maar het hoeft niet. Nee, maar Ik kan het zelf, ik waardeer het. Maar ik kan het zelf als het moet. En ik vind het ook niet erg als het moet. Weet ik, maar dan eet je alleen maar pizza's. Nee hoor, dan eet ik ook heel veel Ik hou jou rijstgerechten. slank. Nou, daar ben je nou niet echt in geslaagd of zo. Ook zo lekker. Ja, met crème fraîche. Alles is hier met crème fraîche. Ik kook zo lekker en dan eet jij meestal 3 potjes. Terwijl Oh, dat is niet waar. echt wel. Echt niet, meestal is er niet genoeg voor 3. Wel trusten, lieve Dottie. Wel trusten, lieverd. Tot morgen. Goedemorgen iedereen. Het is vandaag maandag. Dit is de laatste week dat Ivor's setup zo staat. Want Ivor gaat mij verlaten. Ons verlaten. Dus ja,
Ik zal hem heel erg missen. Heel erg. Maar hij gaat het leuk krijgen bij Kevin. En Kevin bij hem. Dat klinkt heel fout. Wat ik altijd hier zie staan is een koptelefoon, een laptopje, een muisje. En natuurlijk Ivor's leven. Ivor schrijft alles op wat hij wil doen. Nee, maar ik zal hem missen. Hij maakt het leven hier best gezellig. En natuurlijk komt hij nog wel eens een keer terug. Maar als je iemand gewend bent, nou dan is het, ja. Ivor, I will miss you. Een hele goede maandagochtend. Ik ga woensdag al terug naar huis, naar Zeist. Dat weten Priscilla en Nico nog niet. Ik zou eigenlijk donderdag gaan, maar Kevin heeft oppas nodig de woensdag. En ik heb ook nog maar 2 dingetjes te doen hier. En dat is 2 koffers mixen van Kevin. Dan heb ik eigenlijk niks meer te doen in de zin van projecten. Er ligt dan niks meer wat ik hier ga doen. Alles ga ik dan doen in Zeist. Dus ik zit hier in de afrondende fase bij de superlieve Priscilla en Nico. Oh, Dortie, oh, Dortie, oh, Dortie, Dortie, ben je toch lief? Oh, Dortie. Zal ik het bericht dan maar aan Priscilla vertellen? Oh, ik blijf Priscilla? nog hier. Nee, ik ga woensdag al weg. Dacht ik al. Niet huilen, het komt wel goed. Ik ben niet dood. Er is nog een hondje, want dat is hondje 1. Dottie. En dat is Phantom. En die is... Oh, sorry. Dottie, nog een keer, wou je je beauty shot? Beauty. Oh, je bent zo lelijk. Dat is dus Frits. Nee, dat is Frits. Dat is Phantom. Hè? Eén van die 2 is Phantom en één van die 2 is Frits. Frits is de hond van Priscilla's moeder. Kijk eens wat een liefde. Phantom beweegt alleen als Frits er is. Hé, Frits? Frits? Oké, dat ziet er anders uit. Ik ben even naar de kapper geweest. Weet je, mijn haar groeit nog gigantisch ongelijk. En ik wou even dat er een flinke grasmaaier overheen ging. Zodat ik een goed startpunt heb weer om het te laten groeien. Want elke keer als ik naar de kapper ben geweest, wordt het gelijk. Hè? Nou ziet het er alsnog uit als een ontbost gebied, zou maar zeggen. Met iets kadere plekken en iets vollere plekken. Dat gaat allemaal in de loop van de tijd, wordt dat beter. En dan ben ik benieuwd hoe het eruit ziet met haar make-up erin. Want ik moet nog wel een aantal video's opnemen. Ik ben ook even naar de Op-&-Op shop geweest. Oh, een minimalist die zoveel koopt. Hoe kan het? Het lijkt wel of ik een hele winkel heb gekocht. Ik koop in bulk bij de Op-&-Op shop, want dat is super cheap. Zeg maar dit. 3 shampoos in de supermarkt. Nou, ben je meer dan 10 euro kwijt. 6 euro. Ben ik gewoon voor de komende maanden set. Voor maar een paar tientjes. Jij mag niet op de bank, want je hebt op de bank gepist. En dat weet je maar al te goed, Frits. Doet die? Oh, Dortie is lief, hè? Ja, doet hij wel. Priscilla is Benjamin aan het ophalen. Daarna ga ik even douchen, want ik kriebelt overal. Al die kleine haartjes kriebelen zoveel. Zo fijn. Oh, Penny, Phantom. Dottie, ik kan niet geloven wat je me hebt aangedaan. Hoe kon je? Het is uit met jou en mij, Dottie. Maar ik heb wel een nieuwe lover. Hij heet Danny Phantom. Toch, Fanny? En Dottie, ik hoef jou nooit meer te zien. Ben je jaloers? Echt waar? Dottie! Oké, Dottie. Het is weer goed. Kom maar bij me. Weet je hoe zwak je bent? Ja, maar Dottie is gewoon een veroveraarster. Ben je dom? Ik kom achter iets extreem schokkends. En ik heb eigenlijk een beetje het gevoel dat mijn leven een leugen is geweest. Ik heb deze telefoon nou een half jaar. Of all OCD, self-driven, crazy thinkers heb gewoon nog een plastic randje. Een plastic beschermlaagje aan de zijkant van zijn telefoon zitten. Dit haat ik zo erg als mensen bijvoorbeeld een protective cover eroverheen laten. Die zal maar zeggen met de telefoon standaard. En na 6 maanden zit er bij mij nog eentje op. Een hele goede bufferdag is het vandaag. Het staat in beeld, hè. Dinsdag. Ja, dinsdagochtend. We luisteren even K3 natuurlijk. Priscilla en Nico die zijn naar de Efteling vandaag. Benjamin is op school, die ga ik vanmiddag ophalen. En ze blijven de hele dag in de Efteling. Ze gaan vanavond ook nog naar de bioscoop. Niet Benjamin, die is op school. Priscilla en Nico. Ik ga Benjamin vanmiddag ophalen van school. Gaan gezellig eten, weer pannenkoekenfeest. En naar bed brengen we morgen, middag, ochtend ga ik alweer weg. Dus het is mijn laatste dagje hier. Ik ga nog een koffer afwerken van Kevin. Ik ga mijn was nog doen, zodat ik met schone was naar daar ga. Ik ga straks nog haar make-up in doen om te kijken hoe het resultaat dan is met dit extreem korte kapsel. Ik ga pizza eten als ontbijt, because I'm living the dream. Ja, dat is het een beetje. Mijn laatste spulletjes inpakken om morgenochtend vroeg weg te gaan. Oh, Dottie, ik ga jou zo missen, lieve schat, lieve meid. En Fanny, ik ga jou minder missen, want ik vind je saai. Wees niet bang, hij is niet beledigd. Hij verstaat me niet eens. Het is een hond. Because I'm happy. Clap along,
make-up zit erin. Maar het is ook niet helemaal 100% mijn juiste kleur. Want ik heb dit. Focus. Er staat dark brown, maar ik moet eigenlijk een veel lichtere kleur hebben. Maar dit spul is zo duur dat ik die eerst opmaak voordat ik iets anders koop. We gaan naar de maan. Als je mee wilt, er is plaats genoeg. We blijven weg tot morgen vroeg. Maar wat zei je nou net? Ik moest jou helpen met je schoenen, want je hebt... Polio. Oh ja. Ja, ik ga weg morgen, ja. Hoe van je autootje? Ja, omdat ik naar mijn eigen huisje ga. Ik wil jou wel missen. Ga je maar missen? Ik ga jou ook missen, Benjamin. Wij zijn beste vriendjes, toch? Ja. Voor altijd, hè? Dag kijkers. Ga je goed, schat. Ik zal je missen, maar het ga je goed. Het was zo makkelijk met jou in huis. Maar I love you. Bye, Evie. Lieve Priscilla en Nico en Benjamin en Phantom en Dottie. In oktober, september maakte ik een keer niet de grap, maar je dacht dat het een grap was. Dat ik zei dat ik wel eens een keer bij jullie wilde komen wonen. Omdat ik op avontuur ging. Ik ging uit huis. En toen zei jij van, oh maar je bent hier altijd welkom al blijf je hier een maand. Ik nam dat best serieus en zei een week later, oké. Ik kom. Later hoorde ik dat jij dacht van, oh, ik probeerde alleen vriendelijk te zijn. Ik wist niet dat je het ook echt ging doen. Maar alsnog lieten jullie mij in jullie huis. Lieten jullie mij in jullie gezin. Heb ik bij jullie bijna 3 maanden mogen wonen, mogen eten, mogen zijn, mogen zingen, mogen lachen. En ik heb een fantastische tijd met jullie gehad. Zeker dat jullie mij gewoon zomaar in jullie gezin lieten. Daar zal ik jullie eeuwig dankbaar voor zijn. Nu klinkt het net of we elkaar nooit meer zullen zien, maar we wonen in principe nog maar een uurtje van elkaar vandaan. Dus zover zijn we ook weer niet van elkaar vandaan. Hallo meisje, hallo. Ben je blij mij weer te zien? Ben je blij mij weer te zien? Nou, we zijn weer terug in het altijd bruisende Zeist. En ik had wat drank meegekregen van Priscilla en Nico, want die zuipen dat toch niet op. Alleen dat besloot te lekken in mijn tas, dus dat is super fijn. Daar is Kevin Dooms. Hallo daar. Vanaf nu ook vaak te zien in de vlogs. Gratis en voor niks. Vlogs leuk. Nou. Heb je gekeken dan de afgelopen 2 weken? Zeker. Oh. Kijk je mijn gamevideo's ook? Altijd. Zo, mijn spulletjes liggen er. Mijn kleren, dit is echt basically everything. Hier hangen een paar truien en vesten, wat t-shirts. Ik heb 3 spijkerbroeken, waarvan daar liggen er natuurlijk 2. 1 heb ik aan. Sokjes, onderbroeken, allemaal dezelfde. That makes life easy. En in deze la liggen mijn videospulletjes. Nou moeten we daar een deel opnieuw doen. Kijk dan, die is toch nog naar beneden gekomen. Maar ik wil de kabels toch even opnieuw doen. Ik had ze vorige keer getied, maar er is een nieuwe internetkabel gekomen. Want Kevin's internet deed het niet. So I need to do it again. Voor de rest ga ik ook nog even een mealplan maken. Van wat ik van de week, volgende week allemaal ga eten. Because I need to live on the cheap side of life. En dat vind ik helemaal niet erg. Ik vind dat zelfs nog wel leuk en een hele uitdaging om voor zo min mogelijk geld te eten. Want ik heb niet veel te besteden. Ik zeg altijd, ik eet liever droog brood. En dat ik kan doen wat ik leuk vind. Dan dat ik een hele complexe vaste baan heb en carrière die ik niet leuk vind, maar waar ik wel heel veel geld mee verdien. Het liefst verdien natuurlijk heel veel geld en vind je het leuk om te doen. Kan op dit moment nog niet. Weet je, we gaan naar de Lidl. Nou ben ik best wel goed met budget en met geld. En dat komt omdat ik voor mijn moeder 2 jaar geleden al haar financiën heb overgenomen. Omdat mijn moeder ook flink moest bezuinigen vanwege alle zorg en gewoon alles. Ze heeft alleen een AOW. Qua budgettering heb ik ook heel veel van mijn zus Mandy mee gehad. En qua besparen en qua waar moet je dingen kopen. Maar wees niet bang, Mazzel, want Kevin betaalt nog altijd jouw brokken. Dus jij blijft gewoon het prinsesje in huis. Wij eten wel droog brood. Jij eet lekker je bonzo. Ja, ik doe de boodschap. Elke dag weer naar de supermarkt. Ik weet dat ik niet kiezen kan. Al dat lekkers. En wat kost dat dan? Een banaan. Een blikje soep. Een liter melk. Kilo kaas. Mazzeltje, ik ga even naar de supermarkt. Doe jij dan even op het huisje passen? Omdat jij dat zo goed kan, heb ik snoepies voor je. Woe!
Nee, ik doe mijn boodschappen niet bij de Action. Het is alleen een Action tas. Wat hebben we allemaal? Nou, we hebben niet 2, dames en heren. Niet 2, maar maar liefst 3 broden. Want elke ochtend wil Ivar heel graag een gebakken eitje. Dus wat hebben we? Eieren, la vache qui rit, maar dan cheap ass la vache qui rit van de Lidl. Alles is van de Lidl, by the way. Non-spon, paprika, rode paprika, groene paprika, maar ook gele paprika. Goeie vet om te zorgen dat het allemaal lekker zwemt. Aardappelen, 5 kilo aardappelen voor nog geen 3 euro. Ik hou van boerenkool, dus we gaan lekker boerenkool maken. Perziebonen. Ze zijn bevroren, want weet je, bevroren, dus look het maar op. Bevroren is gezonder dan vers en het is goedkoper en eeuwig houdbaar. Can't live without some pizza's voor die dagen dat ik echt geen zin heb om te koken. 2 in 1 verpakking. Jongen. Friet. Saus. Dit bewijst maar weer, once and for all, dat het friet is en geen patat. Dit is patat. We hebben wattenstaafjes voor die vieze oortjes van mij. Dan gaan we over op mijn vegetarische kant. En dat zijn 2 kip krokante schnitzels. Dat zijn 2 kipburgers. En dat zijn 3 kipfilets. Omdat ik cheap ass moet leven, moeten we wel iets opgeven zoals frisdrank. Ik denk dat ik nog wel cola en zo koop van cheap ass merken. En energiedrank van cheap ass merken. Maar dat zijn weer tussendoor dingetjes. Maar deze enorme fles met frambozen siroop zal het grotendeel van de tijd worden. Natuurlijk moeten deze prachtige kleertjes wel schoon worden. En dat doen we met wasmiddel. Ik hou van pindakaas. Maar ik hou eigenlijk alleen van pindakaas met hele stukjes. Dus dit is pindakaas met hele stukjes. Niet van café, want café is overpriced. En dan hebben we nog een paar plakjes kaas, want ik hou van tosti's maken. Ik moet nog wel even naar de Jumbo zo meteen voor boerenkoolkruiden en een rookworst. Dan zal ik jullie eens verrassen. Dan eet ik voor 10 dagen. Het is vandaag woensdag en ik heb dan eten voor tot eind van de week. Dat is 10 dagen, want van het weekend gaan we naar Centerparks en koken we en zo. Dat is niet, hoort niet bij dit. Dus dan heb ik voor 10 dagen eten voor maar, tromgeroffel, 35 euro. Ga naar www.besparenmetivar.nl voor meer handige tips. Die website bestaat niet, maar ik zou moeten beginnen. Dames en heren, het is smikkeltijd. Ik heb heerlijke boerenkool gemaakt, althans dat moet nog blijken. Maar weet je, ik kan dit. Wat ik niet kan, is focussen. Of toch wel? Ja, toch wel. Een soort van. Hij is bijna klaar. Lekker stampen, want het is stampot. Ik heb toch nog een rookworst gevonden. Niet van Unox. Van Unox was echt 3 euro. En die was 1 euro van de Aldi. I'm very benieuwd. Ondertussen staat de soundtrack op van The Greatest Showman. Ik heb lekker gestofzuigd. Mijn kamertje is ready. Ik ben gelukkig. Smakelijk eten en tot morgen, guys. Tot morgen. Gaat maar zo mee. Oh, lekker wandelen. Een hele goede donderdagochtend. Ik ben lekker met mazzeltje aan het wandelen, hè. Vandaag op de planning staat opnames met Kevin voor een nieuwe Mario race en een cover inzingen. Wordt een duet. En het is uit The Greatest Showman. En ik ga die cover inzingen samen met iemand waar ik nog nooit eerder mee heb opgenomen. Al heel lang contact mee heb van we moeten een keer samen opnemen. Nu gaat dat ook eindelijk gebeuren. Ze komt volgende week. Dus dat zien jullie volgende week pas. Maar ik ga deze week alvast alles inzingen. Ik wil iets laten zien waarvan ik weet dat jij dat niet leuk vindt. Oh. Nou, laat maar zien dan. Te halen. Nou weten we dat hier beneden een konijntje rondloopt. Die geeft ons ook een ster. Nee. Jij hebt hem niet in 1 keer. Ik haat jou als dat zo is. Het kan toch ook niet langer dan een minuutje duren? Ik heb er zo lang over gedaan. Hier is het konijn. Oké, dit konijn moeten we vangen. Nee, dat kan niet. Oh, dit is zo eerlijk. Ik ben beter in dat spel. Ik ben beter in dat spel, maar jij hebt dom geluk en kijkt mij altijd af. All I want is to fly with you. All I want is to fall with you. So just give me all of you. Lekkere worst vreten. Lekker. Ik heb er wel van, hoor. Zo. Deze mogen ook in de magnetron. Oké. Maar ik weet niet of je genoeg hebt aan dat. Dat is maar een dreadje. Wil je meer? Dit is heel veel. Ik wil het eerlijk verdelen. Wil je geen lekker stuk Ik heb worst gisteren al die hele andere kant op. Hoe lang doe je dat? Totdat het warm is. Ah, oké. Nee, dat is duidelijk.
Hij filmt al Ik heb hoor. de winkel heb gekocht. Ik koop in bulk bij de Op Shop, want dat is super cheap. Ik moet wachten, want mijn video is aan het exporteren. Ivor en ik zijn vandaag een soort van video-edit dagje aan het houden. Ja, Dus zoals waarschijnlijk elke dag de komende 30 jaar. 30? Ja, ik plan graag vooruit. Oké, ik heb er even een biertje bij gepakt. Ik heb die jongen ook even voorzien van fluïde stoffen. Wat? Fluïde? Weet ik veel. Is dat een woord? Nee, ja. Weet ik niet. Fluïde wel. Maar in ieder geval, ik dacht ik ga al even hier chillen. Terwijl mijn video aan het exporteren is. Want mijn aanwezigheid zorgt ervoor dat Ivar geen blue screens krijgt. En jouw koffer staat al klaar, of niet? Voor Center Parks. Ja, ik heb een koffer opgenomen inderdaad. Voor Center Parks. Volgens mij heb ik nog niks verteld over Center Parks. Kevin, wat gaan we doen van dit weekend? Wij gaan morgenmiddag vertrekken wij met Bas en Erik en Carré en Mazzel naar Center Parks. Yay! Maar goed, in ieder geval... ik mijn koffer pakken? Nou, ik wilde meer zeggen dat ik die stress nog moet doen zo meteen. Ik ben nu nog kleren aan het uitwassen die moeten drogen voordat we vertrekken morgen. Stress. Ik heb zoveel stress! Dat komt door al die fluoriëren die jij drinkt. Goedemorgen mensen, het is vandaag vrijdag de 26e. Jullie zien dat namelijk daaronder in beeld. Ik ben zo En ik ga me langzaam klaarmaken, mijn spulletjes pakken, want dat heb ik nog niet gedaan voor Center Parks. En dan gaan wij straks vertrekken. Dan nog, bro. Wat? Wat zei je? Dat was de computer die Ah! Ivar laat 's ochtends de kat naar buiten. En de kat die wil dan naar binnen. Maar hij is ook echt boos. Dat hoort hij toch niet. Echt van, bitch! Dus dit is vlogception, want deze beelden... Dat heb je net gezien. Ja. Ik ga even mijn weekendtas pakken en dan gaan wij zo meteen vertrekken, rond 1 uur of 2. Maar het is nu 12 uur, toch? Ja. Op naar Center Parks. Kevin die is Mazzel nog even aan het uitlaten. Oh, Mazzel is al klaar. Kom Mazzel bij mij op schoot zitten. Kom. Leuk hè, op schoot zitten. Het gezin gaat op stap. Ja, onze baby, onze baby. Nou, we zijn er hoor. Na een zeer stressvolle, heftige incheckperiode met gegevens die niet compleet waren. Allemaal super spannend. Maar het vrouwtje was super lief. Dat we er niet doorkwamen, maar, Ja, maar uiteindelijk zoals zeiden ze, oh, naam is prima. Ja, we hebben de sleutels, we hebben alles. We hebben Mazzeltje die zo super braaf is geweest. En niet gekotst hè. Nee, goed braaf, zo. hè? Oh, spannend. Kachel staat aan. Welkom in je nieuwe huis, Ivar de Groot. Oh, dankjewel. Alweer verhuisd. Oh, dit is cute. Wat een snoezige ruimte. Oh, dit is echt zo jaren 90. Ook iets voor Carré, dat ze kan zitten. Wat lief. Mazzel, dit is ons huisje voor het weekend. Nou, geen handdoeken, dat geeft niet. Het was gewoon heel hard rondrennen naakt over het terrein. Dan ben je ook droog. Maar we hebben een heel cool koffertje gehad. Dat is super spannend. Hebben we een HDMI-kabel mee? Dat had echt verstandig geweest. Nee. Oh, Wiki. Gratis sponsoring. En een mental chocolade. Oh, en A-vogel. En vooral reclame. Oh my god, vanavond ga ik dit. Oh my god, vanavond ben ik dit. Oh my god, vanavond ga ik dit. Oh my god, vanavond ben ik dit. Oh my god. Hallo. Hallo. Wat ben je aan het doen? Ik ben bedjes aan het opmaken voor de kindjes. Voor iedereen al? Ja. Nou ja zeg, dan kunnen we gelijk gaan zwemmen, want daar heeft iedereen zo'n zin in. Ja, wij wel. De rest wil niet zwemmen. Waarom niet? Weet ik veel. Ik hoorde dus ook net dat ze niet eens een badhanddoek mee hebben. Die willen hier gewoon de hele dag in het huis zitten. Dat kan je thuis ook doen. We hebben net al onze spullen hier al uitgeladen. Kijk, Mazzels plekje oh, wat is dit voor een mooie focus? We hebben Mazzels plekje hebben we al helemaal uitgestald. Ga je eens in je mandje? Ja, dat is jouw mandje. Goed hoor. Alleen je mag dus niet met je auto hier blijven staan op het park. Dus die moet je terugbrengen. Dus dat ga ik nu doen. Want ons huisje zit hier. En als je dan zo loopt, ben je er al. Hoi. Hi! Kijk, de dames zijn er ook. Erik, laat zien dat je er bent. Hi! En nat heb je in je hand? Nat wc-papier. Kunnen we lekker kakken? Ik heb mijn eigen koffiezetapparaat meegenomen. Die voel ik me helemaal thuis. Ja, volgens mij ook. Kijk, wat ben je aan het doen? Zit je nou weer op grinden? Het is friet. Nee, patatjes. Het is friet. Don't look at that. Don't. Carré, wat ben jij lekker aan het smullen?
Ben je ook lekker aan het smikkelen, jongen? Ja, ik wist niet zo goed wat ik eigenlijk allemaal moest pakken. Dus ik heb gewoon, het is mijn meest random maaltijd ever. Oh ja, nog bij mij ook. Maar ja, wel lekker. We hebben ook een bloemenvaas gekocht. Ik heb echt een kinderfeest gemaakt met cake, poffertjes, pannenkoek, slagroom, smarties. Ik heb mijn bord gewoon onder de witte chocoladefontein gehouden. En een Nutella dreadje. Jongens. Een hele goede zaterdagmorgen. Het is de laatste dag van de weekvlog. Als die morgen tenminste online komt. Want het internet is hier niet heel denderend. Ik draag een bril. Want gisteren ben ik een van mijn lenzen verloren in het zwembad. Mijn laatste lenzen van het setje. Dus ik moet naar de Pearl in Zeist. Dat is allemaal nieuw. Wat gaan we vandaag allemaal doen, Kevin? Het enige wat vaststaat is dat we vanavond gaan bowlen. Wat we de rest van de dag doen. Ik heb broodjes gehaald. Dus we gaan gewoon zo meteen rustig ontbijten. En zwemmen. Ja. Ik wil zwemmen. Ga eens kijken. Ga eens kijken. Pak ze. Pak ze. Goedemorgen, Carrie. De zon is op. De vogeltjes fluiten. Manseltje heeft epilepsie. Dan weet je dat het ochtend is. Carrie, de varkensfluisteraar. Je zou bijna denken dat dat gewoon een kind is van die. Hetzelfde kleurtje. Hallo, Knorrie. Nou zeg. Ik wil graag gaan voor een diepte-interview. Blij. Blij, Carrie? Ja, heel blij. Ik ben zo blij. Gaan jullie maar met je koffie? Kijk dat staartje. Ja. Zo cute. Knor. Ik ga ervan uit dat je zo heet. Kom, ik heb vingers die ik tegen elkaar wrijf. Carré is in de stal. Oh, schapen. Ja, heel goed. Nou, we moeten wel goed raken, hè? Het is wie het minste slagen heeft, dat kan je niet meesten. Ja. Zo. Zo? Doe je dit vaker of zo? Spannend wie er gaat winnen. Super spannend. Nee, ik heb niet gehuild. Ik heb gewoon tranen. Ja, tuurlijk. Verliezer, verliezer. Spannend. Nou, we zijn inmiddels klaar. Hey, ik heb gewonnen. Ook een vlogcamera. Ik wil jullie bedanken voor het bekijken van deze weekvlog. Vond je hem leuk? Nou, laat dan nog een duimpje omhoog achter en een reactie wat je van de weekvlog vond. En dan zie ik jullie volgende week weer terug. En kijk vooral ook op mijn kanaal als je de weekendvlog wil zien. Dan zie je meer van de komende dagen ook eerder. Abonneer ook op Kicksgamers als je leuke video's wil zien. En abonneer op mij. En doe iets met Carré. Tot volgende keer. Doei!